Een beginner kan jou herkennen, zeg ik altijd maar onder de bledjes. Een beginner, die maakt de bledjes dus zo. En dit mag je dus leren. Je zet het perceel del en dan gooi je naar 10. Of je doet het andersom. Je beginnen met 10 en je doet het naar dikker zo. Ik ben bezig met mijn hobby bij de hobby, de spreuken. En dat doe ik nou in de zogenaamde andere kleuren. Het zijn dus net de gewone kleuren dat je in het bekende hinlippen joggen. Wat de meeste mensen kennen. De spreuken op zich ben eigenlijk net traditie in het hielper. Maar daar ben ik zelf mee begonnen. Dat vind ik heel leuk om te doen. Maar de bloemen ben dus wel hielper. En dit model is ik hielper. Maar je bent dus een hielper schilder. Ik ben een hielper ambachtsvrouw, ja. Maar een hobbyist, zeg maar. Maar ik doe het al, nou, ik denk al 50 jaar. Maar je bent wel een van de beste schilders van Friesland? Nou, dat binnen de echte beroepsinhinlipper, hè. Die mag je net te kwaad waan. Dat binnen de echte. Maar jou kent het ik goed. Ja, ik doe het al 50 jaar, dus ja. En weet je leert het toch een hele prutte te dwaan. Dat had me toen de tijd zo gegrepen, dat hinlipper, omdat je die kleuren en de composities. En dat zit ik ga een hobby bij een hobby te krijgen. Die spreuken, dat vind ik heel leuk om te doen. Vooral de Friese spreuken. Wat is een mooie spreuk die je dien hebt? Alle Friesen zijn eigenlijk leuk. Want dat ik ze net leuk vind, zet ik ze er net op. Ik zet alleen nog maar ik zeg dan wel eens het beste stuk huisrie is een goed wief. Die zet ik er net op. Want ik vind je mij je vrouw net vergelijken met mijn meubelstuk. Maar de oren, het had ik wel een beetje die spreuken ben ik wel een beetje onderhevig aan mode, hè? Je weet dat de jongelui willen graag Engelse spreuken hebben. Nou ja, dat doe ik dan ik wel eens. Je lijkt toevallig in. Die mij op het liefst schreeuwen. I hate housework. You make the beds, you do the dishes and 6 months later you'll have to start all over again. Ja. Maar die 6 months, hè? Zei het me aan. Dus maar zei het me aan niet. Eén keer in het jaar hier door de bed. en de oude was. En die ene in het Fries. Ons huis is skien genoeg om zo te blijven en smarrig genoeg om lokkig te werden. Maar die hing het er net bij, hè? En dit is natuurlijk vooral voor mij op toepassing, hè? Als je al haast 81 binnen, dan begint dit wat te jelden. Het komt er net op aan hoe oud je binnen, maar wel hoe je oud binnen. En hoe binnen jou oud? Nou ja, er komen wat gebreken, maar de eigen en de handen doet nou goed.